Indonesië, mijn geboorteland. Het mooiste eiland waar de zon heet brandt. Het zoete fruit, de rijpe durian. Kronjong muziek en zachte gamelan. Het warme land waar ik zoveel. Really nice, it was amazing. I really enjoyed the steam ride. I have to say, it was actually the first time I was on a steam train ride, and I really loved that. And I've seen all the landscapes and the rice fields and everything. It was so lovely. Alles wat ik weet en nooit meer vergeet. Indonesië, ik hou van jou, mijn geboorteland.